Hallo, daar zijn we weer met een nieuwe update van Merlies en Marinies. En deze week gaan we in de belichte teelt even de nadruk leggen op van hoe wij wegen en hoe wij de data valideren, zeg maar, van alle wegingen. En hier gaan we vooral even kijken naar het gewas. Deze week in de jaarrondteelt, we hebben een etmaal van 17,1, dus dat is eigenlijk redelijk strak met de weken ervoor. Daarnaast is het zo dat er zijn 4 vruchtjes bijgekomen en de bloeihoogte zit op ongeveer 12, 13 centimeter. En dan zeg je bloeihoogte, wij rekenen altijd vanaf de tros waar het eerste bloemetje open gaat tot aan de kop. Daarnaast doen we heel veel metingen om de ontwikkeling van het gewas te volgen. Een van de metingen is ook de kopdikte en die zit ongeveer op 8,8 mm. En voor de Merlies en voor de Marinies zitten we ongeveer op 9,1, 9,2. Hierbij staan we bij de radians en de ontwikkeling gaat ook netjes door. Wat we hier wel zien is dat de stengeldikte, de kopdikte is ietsje millimetertje meer dan bij de Merlies. Dus hier zitten we ongeveer op 10 mm. Dat betekent dus dat hij iets vegetatiever is. Daarnaast is het zo dat we beginnen langzaam maar zeker ook wat meer peppino te zien in het blad. Dus dat is een teken dat de besmetting het gewas goed geïnfecteerd heeft. En dat betekent ook dat we wat op peppino gebied dat we iets minder scheiding kunnen maken tussen de belichte kas en de onbelichte kas. Net de onbelichte teelt gehad, nu zijn we in de belichte teelt. Hier even over de cijfertjes. De bloeihoogte zit hier ongeveer ook op 9,5, 10 centimeter, dus dat is vergelijkbaar. Daarnaast is het zo, de kopdikte zit hier echt op 10,5 of meer. Dus je ziet wel dat hij hier gewoon meer power hebt, de plant. En wat ik vandaag ook nog een klein beetje wil toelichten is, we hebben in het Experience Center 1200 veldjes die we dus iedere week meten en wegen. En een van de dingen die we meten is de productie. En om nou te zorgen dat de productie zo snel mogelijk bij de klant beschikbaar is voor de klant of voor onze accountmanagers, hebben wij een soort procesje daarvoor. En de stap 1 is dat de mensen die het product oogsten feedback hebben op wat ze doen in de kas zelf. Daarnaast is het zo dat op donderdag zijn we altijd klaar met oogsten. Dan op vrijdag en maandag wordt het gevalideerd door de deskundigen bij ons binnen het bedrijf. Of er geen rare waarden in staan. En op dinsdag is het beschikbaar voor onze accountmanagers om samen met de klant, met u dus, te delen of te bespreken. Dus ze proberen zo kort mogelijk op de bal te blijven. Nou, als afsluiter de radians deze week. Nou, zoals je ziet zit hij qua bloeihoogte nog iets korter op de bal als die andere twee. En de stamdikte is weer ietsje zwaarder, dus hij zit 10, 10,5 mm, dus dat is best pittig. Dat was in het kort het gewas en wat ik deze week wilde vertellen. Maar zoals je gezien hebt, we gaan echt serieus om met alle data en alle gegevens. En mocht je informatie willen hebben over de rassen of misschien over andere rassen, neem contact op met je accountmanager en die kan je alles vertellen. Tot volgende week.